mensen, welkom bij mijn YouTube-kanaal. Gewoon Steven, abonneer op mijn kanaal hier beneden. Like deze video, doe zeker een duimpje omhoog. Laat een commentaar achter beneden in de reacties. Daar mogen vragen zijn, ideetjes voor te filmen, complimentjes, dat mag van alles zijn. Dus laat zeker een reactie in de reacties achter. Ik ga eigenlijk een storytime doen over hoe ik Michael leren kennen heb. En dat is een heel leuk verhaal, vind ik. Ik heb Michael leren kennen via Marcelino. Toen ik en Marcelino nog samen waren, waar ik het niet over ga hebben, maar toen wij nog samen waren, heb ik Michael leren kennen. En dan ben ik eigenlijk altijd bevriend. Sindsdien ben ik bevriend geweest met Michael. Dan is Michael was toen op Dorian verliefd. Ik was dan op Marcelino natuurlijk. Kregen we natuurlijk voor elkaar gevoelens, ik en Michael. En dan is dat eigenlijk tot een relatie uitgeraakt. Dan is dat eigenlijk, zijn we een paar keer aan en uit. Dan hadden we, wouden we een relatie, dan wouden we het weer niet. En dan wouden we het weer wel. Maar uiteindelijk zijn we voor een vaste relatie, we zijn een jaar samen geweest. Dus we zijn eigenlijk een jaartje samen geweest. Zoals met Marcelino ben ik 2 jaar samen geweest. Maar met Michael 1 jaar. En ik had nooit verwacht dat ik het zo lang zou volhouden. Maar dan is onze relatie uitgedraaid in heel veel ruzies. Dat kwam niet door mij of Michael, maar dat kwam door bepaalde dingen die ik niet ga opnoemen. En dan is onze relatie stopgezet. Het was voor mij te veel, het was voor Michael te veel. Dus dan hebben we allebei besloten om te stoppen met onze relatie. Maar we zijn dan wel nog beste vrienden gebleven. En dat is het belangrijkste en dat is wat dat telt. Als we na een relatie dan nog vrienden kunnen zijn, dat vind ik al goed genoeg voor mij. Hiervoor dank voor het kijken en tot de volgende keer. En ga zeker op Michael zijn kanaal abonneren. Linkje komt in het i'tje te staan. En ook een afspeellijst van de Storytimes. Dan weten jullie dat. Tot de volgende keer en dag!